De politie docht nog hield dit volop onderzoek naar de oerval op een kebabzaak aan de Weert in Ljouwert van verleden weekend. Nevens de eigenaar van de eetgelegenheid is hij oervallen terug twee Mali. Ze bedriegen en mishandelen hem en hebben daarna in een aparte ruimte opsletten. De politie ziet het tjoegen. De gemeente Ljouwert is een paar ton kwijt onder het waarombetalen van boetes van uitkeringsfraudeurs en komt hier terug in conflict met minister Ascher. Nevens wethouder Eckhart had de meeste mensen net mee opzetzin fraudeerd. Maar in het verliezen opleide boetes mag je net waarombetalen worden van de minister. Ljouwert docht dat wel. Miedema Sales uit Heeg houdt op met het merk Gastra Sales. Aanleiding is een conflict met de Chinese eigenaar van het merk. Nevens Miedema wil die af van de authentieke wijze waarop het Frieske zeil makken worden. De productie zou uitbestegen worden naar China. Het zinnenpark op de Ameland is weer een stuk dichterbij kwam. Een meerderheid van de leden van de Amelander Energiecoöperatie had hem juster uitsprutsen voor de komst van het park op het Vleenveld. De partijen stekken elk €300.000 in het project. Joen heeft vannacht een soort bewolking, maar een onheljende wind ontkräftig. Letter vannacht een paar buien, het wordt zo'n 11 graden. Morgen eerst wat rein, letter wordt het droog. De temperatuur luidt om de 14, 15 graden heen. De wind is kräftig rond het en komt uit het zuidwesten.